Watermoties unaniem aangenomen. Gisteren in het parlement, na een lange vergadering, hebben alle op dat moment aanwezige parlementariërs, het waren er 19 van de 21, 2 moties aangenomen. En met die moties willen ze de regering op het hart drukken iets te doen aan het probleem van de water- en elektriciteitsschulden in onze gemeenschap. Veel huishoudens zitten zonder water en elektriciteit en het parlement wil dat de regering met praktische en humane oplossingen komt om degenen te helpen die hun waterrekening niet kunnen betalen. Minister van Economie, Luis Sandro Seintje, gaf wat cijfers. Hij legde uit dat 1500 aansluitingen momenteel op Curaçao zijn geregistreerd. Iets meer dan 1000 hebben betrekking op huizen. En dan gaat het natuurlijk ook om huizen waarin niemand meer woont. Dus leegstaande huizen, maar daaronder dus ook huizen waar mensen daadwerkelijk wonen. Als iemand wordt afgesloten, krijgt hij eerder 2 aanmaningen. Maar de minister heeft ook aangegeven dat er nog veel werk te verrichten valt om te zorgen dat niemand op Curaçao zonder water blijft. En het streven is om dat voor het eind van het jaar te regelen.